Dus weet iedereen wanneer dat ze moeten draaien op het einde? Ja? Bij de laatste loe. Kunnen we dat dan nog 1 keer doen? Die laatste loe? En je draait allemaal naar de binnenkant. Ja? 2, 3, Halleluja, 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 halleluja. Dus uitgangspunt is geweest om vooral die geschiedenis van de zomer naar voren te brengen. Het oorspronkelijke idee was eigenlijk om een soort verrassingsreunie te organiseren. En dat mensen kwamen eigenlijk niet precies wisten waarvoor. En dat ze een pubquiz kregen. Alleen toen ontdekten we... Een pubquiz? Ja, een pubquiz is eigenlijk waarbij je vragen krijgt die je dan moet antwoorden. En dan moet er een team winnen. En die hele pubquiz zou dan over de geschiedenis van zomer gaan. En een link hebben naar liedjes die in de show naar voren kwamen. Het moeilijke bleek alleen dat de leukste anekdotes ook vooral in de oude tijd hebben gespeeld. En de liedjes wat meer uit die laatste 15 jaar zijn, omdat we weinig echt klassieke stemmen nog hebben in het koor. Dus ja, qua zang doen we de laatste 35 jaar tekort, maar in de anekdotes des te meer. En dus ben ik toen helemaal eigenlijk opnieuw begonnen, zo van hoe kan ik dat nu wel goed naar voren brengen. Dus het wordt nu wat meer op een verhalende manier gedaan. Met wat sketches tussendoor die echt de situaties weergeven van hoe ze toen waren. En op die manier hebben we geprobeerd om die 50 jaar allemaal recht aan te doen. En niet alleen die laatste 15 jaar. Heimatland, meine Liebes, die Post, die Post, die Post. Tra, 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 jetzt ist die Post und noch tra, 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 jetzt ist sie da. Wer nicht will, der steigt kein, wer nicht will, lass es sein. Tra, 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 Post ist jetzt da. The stars above, and there's a reason that I'm so free. My loving baby is through with me. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye. 50 jaar zomer en nu is het afgelopen.
Ja, helaas, het kan niet anders. Het loopt redelijk. Laat ik zo zeggen, we hebben in principe nog maar 12 leden. En de mensen zijn tegenwoordig niet meer bereid om zich echt in te spannen om iedere week voor de volle 100% te gaan oefenen. En dat is heel moeilijk. Je hebt toch minstens 25 tot 30 leden nodig, wil je een goede muzikale show opzetten. En het kost ook allemaal heel veel geld tegenwoordig. Ik bedoel, 1 show kost bij ons gemiddeld €50.000. Voordat je dat bij elkaar gesprokkeld hebt, dan doe je er minstens 2 jaar over. En 2 jaar is heel lang om aan iets te werken. En ja, ze hebben er gewoon geen zin meer in. En daarnaast is het ook heel moeilijk om een bestuur bij elkaar te krijgen, vrijwilligers te krijgen die hand- en spandiensten verrichten. Dus we hebben met elkaar afgesproken van oké, we maken een allerlaatste show in ons 50-jarig bestaan. De beste van de lessen. En dan stoppen we ermee. Dan gaan we liquideren, helaas. Dat is heel jammer. En ook geen doorstart? Geen doorstart wat mij betreft. Als er mensen zijn die vinden dat ze een doorstart kunnen wagen, dan mag dat altijd. Dan mogen ze zich allemaal bij me melden. En dan zal ik alle hand- en spandiensten verlenen die mogelijk zijn om hun de doorstart te gunnen. En zij gaat met jou even zang oefenen. Dus zet uw stap, mensen, en ga uit uw dak. Mensen, de zon maakt niet je mee op reis vandaan. Oh ja, Het waren mooie jaren, waar we één familie waren. Lief en leed werd hier gedeeld, wat was dat fijn. Muziek, toneel, theater, af en toe een flater. Maar gezellig dat er last meer moest dat echt niet zijn. Iedereen is binnen, dus we gaan beginnen. Zet de zorgen nu opzij en luister mee aan. 50 jaar muziek, van leed tot romantiek. Zing met ons en allen in de zaal, in het Hollands of in Zeeuwse taal. 50 jaar zomaar komt vandaag voorbij. Yes. Goed. Belangrijk is zeker inleving in nummers. Ik weet voor mensen dat als ze de eerste keer live spelen, dat het dan misschien wel zoiets is van, oh, dat klinkt helemaal anders, maar laat je niet intimideren. Het komt allemaal zeer goed. Alright? Jullie hebben al keihard gewerkt vandaag. Mijn hoofd is overuren aan het draaien, maar jullie hebben echt al allemaal keihard gewerkt vandaag. Echt waar.